belangrijkste nieuws uit Curaçao in het Nederland. Access Journaal, vers van de pers. In Nederland wordt vanaf 19 november begonnen met het toedienen van het zogenaamde boostervaccin. Dit geldt voor mensen van 60 jaar en ouder, bewoners van instellingen en zorgmedewerkers met patiëntencontact. Dat heeft de Nederlandse minister van Volksgezondheid, Hugo de Jonge, bekendgemaakt. In een brief aan het parlement schrijft hij dat momenteel ook de benodigde logistieke voorbereidingen worden getroffen voor Curaçao, Aruba, Sint Maarten, Bonaire, Sint Eustatius en Saba. De bedoeling is dat ook op deze eilanden zo snel mogelijk kan worden beginnen met het toedienen van de boostervaccin. In eerste instantie voor mensen van 60 jaar en ouder en mensen die in zorginstellingen wonen en werken. Daarna voor iedereen boven de 18 die dat wil. De politie gaat optreden tegen de drukte die bijna elke avond is te zien bij Palu Blanco. Tussen Plaza Hariri en Plaza Pieter Squeers gaan elke avond veel mensen langs de kant van de weg staan, zitten, drinken, muziek luisteren, kletsen. En dat zorgt voor overlast en dat is in deze coronatijd niet goed. De politie meldt vandaag in Extra dat ze gaan optreden tegen de overlast. Na Colectra, nós toma tempo para servir ora com mais da comunibo. Llama-nos sempre de cliente na telefone 0800-035 de Jaluna para Jabierne voor die setor de mente te com setor de noite para turno serviço nan of patrão cita. Se você traz cita para Sabra, também por hora. Por escolher para trabalhar, riba aqualectra.com e aproveitar a mesura, põe o documento na cerca para visita cerca nós vai mais fácil. Sim, a Colectra su centro de cliente horta clapa servibo na e momento como ta comini abo. Het multidisciplinaire team in samenwerking met de politie heeft afgelopen weekend weer veel zaken gecontroleerd op het naleven van de coronamaatregelen. In de nacht van 13 op 14 oktober werden 9 zaken gesloten die zich niet aan de regels houden. De Extra meldt dat een dag later een snack in Palu Blanco gewoon de sticker van de deur heeft getrokken en tegen de regels in de deuren weer heeft geopend. Toen de politie erachter kwam, hebben ze de zaak opnieuw gesloten. Een stel dat op vakantie is op Curaçao heeft dit weekend een hele vervelende ervaring in Otrobanda gehad. Terwijl ze aan het wandelen waren op straat kwam er een man naar hen toe en die trok de tas van de vrouw uit haar handen. Er volgde een worsteling, maar uiteindelijk wist de man met de tas weg te komen. Het echtpaar heeft daarna aangifte gedaan bij de politie in Otrobanda. Het bedrijf Bearing Point laat weten vandaag in de Extra dat ze vol vertrouwen zijn in het onderzoek dat minister van Financiën Javier Silvania heeft aangekondigd door het SOAB. Silvania is het niet eens met het feit dat de producten die Bearing Point aan de overheid heeft geleverd nog niet werken. Dat betekent onder meer dat de Belastingdienst nog niet gebruik kan maken van het nieuwe computersysteem. Volgens Bearing Point hebben ze vertrouwen in hun producten en wachten ze vol vertrouwen het onderzoek af.
Het was een bijzonder afscheid gisteren voor Anselmus Boy Dap, de Tata di Tumba, de vader van de Tumba, voormalig Tumba-koning, kreeg een mooi en bijzonder afscheid op Curaçao, waarbij heel veel mensen aanwezig waren en ook de regering van Gilma Picpissas afscheid nam van Dap. Het belangrijkste nieuws uit Curaçao in het Nederlands. Access Journaal, vers van de pers.